De nieuwe drank- en horecawet is net de handhaving. Dat vindt het Friese Horecaboen. Het keerpje van alcohol onder de 18 jaar is stond 1 januari verbingen. Blijkt was uit stekproeven doorblikken dat jongeren van Section en Santjenier in winkels en horecagelegenheden heel makkelijk aan drank komen kennen. We zijn niet tegen verantwoord alcoholgebruik. Daar zijn we juist voor. Want we vinden dat we daar verantwoordelijk mee om moeten gaan. Maar we zijn wel tegen de wet zoals die er nu ligt. Omdat die niet te handhaven is. Hij is niet uitvoerbaar. En het lost niks op. De egen binnen overal rjochten op de horeca, zaart Van de Erve. Onterjochten. Hij vindt dat de hele maatschappij moet de drankwet boeren mat. Eén grote symboolpolitiek. Want het is bedoeld om een matiging van het alcoholgebruik. Nou, 85% van de alcohol wordt gebruikt thuis. Dus dan denk ik van dat we met z'n allen het maatschappelijk debat aan moeten gaan. Met politie, Trimbos Instituut, GGD, gemeente, ouders, jongeren. Om te kijken hoe we dat uit de illegaliteit kunnen halen en hoe we het op kunnen lossen.